Nog maar een maandenlien iepenen de galerie in Hoofdharren-Dwarren. Nou is er al een eerste succes te vieren. 2 kunstenaars van Water Burghinget, Wouter Berns en Douwe Elias, winnen nomineren voor de titel Kunstenaar van het Jaar 2020. Dat is leuk, dat is eervol. Het is de 3e keer dat ik sowieso in de lijst kom. Ik heb vorig jaar en het jaar daarvoor, dus 25 en 26, ook in de lijst gestaan. Het is vooral heel erg leuk. Er hangt niets van af. Maar als je weet dat er inderdaad 16.000 kunstenaars in Nederland zijn en dit is de lijst van de meest gewaardeerde kunstenaars in het land, ja, dat is wel heel erg leuk als je daarin staat. Ja, dat is mooi natuurlijk. Ja, dus wij hebben helemaal niet gekeken natuurlijk naar wie is. We zijn gewoon gaan kijken van welke kunstenaars vinden wij nou goed. En we zijn ons eerst gaan oriënteren. We zijn een half jaar bezig geweest met wie hebben we hier en wie is goed, zeg maar. In het atelier hingen 2 schilderijen van Wouter Berns uit Kampen. Het werk wat hier hangt, dat schilderij heet Het Verklede Paradijs. Ik heb toen een aantal doeken gewoon aan de muur gehangen zonder idee en ik ben gaan smeren. Meestal heb ik een concept, een idee van wat ik wil gaan schilderen. Hier ben ik met een roller gewoon begonnen, gaan zitten draaien, gaan zitten rommelen en gaan kijken. En daar ontspon zich een eigen verhaal. En dat werden voor mij Adam en Eva, Het Verklede Paradijs. Waarbij de wolven ook een symbolische functie hebben. Als de wolf staat symbool voor het ongetemde aspect van de mens. Dat vond ik wel interessant om die juist in die mooie strakke pakken daarin te zetten. En als je ziet, dit is Eva en Adam lonkt naar Eva. Hier is een appeltje, hier is het appeltje al bijna opgegeten. En die wolven lonken ook wel een beetje naar elkaar en de rest laat genoeg aan de verbeelding over. De schilderijen maakt deel uit van de tentoonstelling Humanoids, waarin het werk van met name kunstenaars uit Noord-Nederland te zien is. Maar als centraal thema de mens. Terwijl wij aan het zoeken waren naar kunstenaars, merkten wij dat eigenlijk heel veel mensen bezig waren met wat is een mens. Mensen afbeelden, maar ook echt vragen stellen over wat is nu eigenlijk een mens. Dat is ook wel logisch, hè, omdat we nu met AI en zo wordt steeds lastiger om te zien wat een mens is. Als jij telefoon opneemt of zoiets, weet je eigenlijk soms al niet of je een mens aan de lijn hebt of zo. Dus toen hebben wij dus een aantal mensen gevonden die eigenlijk ook met dat thema bezig waren. De tentoonstelling is 1 mei mid-september dit jaar nog te bezien.